Het is zaterdagmorgen, 10 uur, min 3 graden Celsius. En achter de Kopermolen, aan de rand van het wijkpark, verzamelen zich verontruste omwonenden. Ze zijn tegen de bouw van één of meer woontorens in het park, waarvan er één mogelijk zelfs 100 meter hoog wordt. Met hekken, lintjes en vlaggetjes geven ze aan hoeveel park er zal verdwijnen als de bouw doorgaat. We hebben hier de hekken neergezet om de mensen, om de medewerkers, een indruk te geven wat de impact is van twee van die flatgebouwen waarvan 100 meter is. Van de Forum heeft het winkelcentrum 40 jaar laten verslonsen. Nu moeten ze het opknappen en nu moeten ze kostendragers hebben in de vorm van huizen. Maar het zijn twee aparte dingen. Het is de behoefte van de gemeenteleider om huizen te bouwen en anderzijds de plicht van Van de Forum om het winkelcentrum te renoveren. En dat wordt dus in tweeën wordt bij elkaar geschraapt en dan wordt er gezegd Van de Forum heeft kostendragers nodig. Ja, en de voorstanders zeggen dan, nou mooi, dat is een win-win situatie. De voorstanders zeggen dat wel. Ja, we moeten maar even kijken hoeveel voorstanders er zijn. En ik vind het ook helemaal niet erg als het op een democratische manier gaat. Als de medewerkers, als de lijnenaars kiezen voor hoge torenflats, dan moet dat kunnen. Maar de voorbesprekingen zijn al geheim. 5 groeperingen hebben een geheimhoudingsplicht. Ze hebben een zogenaamde gedragsregels. En dat wil zeggen dat ze onze stukken niet kunnen overhandigen. Ze mogen wel vertellen, maar hoe kun je nou een plattegrond vertellen en onder woorden brengen als je de plattegrond niet eens vast mag houden? Ik weet dat er een plan is van november, maar die hebben we alleen van een halve meter afstand gezien. Ik weet dat er gedragsregels zijn, maar wat er nu is, dat weten we helemaal niet. De wijkvereniging waarschijnlijk wel, maar die is gebonden aan afspraak. En jullie gaan vooral de omwonenden informeren? Ja, inderdaad, want er zijn zoveel die het niet eens weten. Omdat de wijkvereniging ook niet informeert. Zo gaat het er dus uitzien. Dit fietspad, dat wordt, wat wordt het? Een schaduwplek. Waarschijnlijk kunnen hier niet eens mensen en fietsen komen. Waar ze die fietsers laten fietsen, dat weet ik niet. Want het is natuurlijk een verkeersluw fietspad. De kinderen die kunnen heel rustig van school naar huis fietsen. Maar hoe dat moet met aanstormende auto's die hier hun parkeerplaats moeten vinden, dat weten we niet. Het is net als een soort JSF-project. Hè? Dan kunnen we niet meer terug, want er is al zoveel geld aan de ontwikkeling uitgegeven. En zover moeten we niet laten komen.